viel Spaß, da komm ich rein. En de rest kent mich dabei mit meine jas. Ik ben gereid, maar ik ben nog eigenlijk niet beu. En de diep is me gevreugd. Vastelovend is mijn ding. Hier is feest in eine week. En ik zie er plural in. Vastelovend, wat heb ik zin. Vastelovend is mijn ding. Wat is er hier op het plein? En ik merk al in april. Vastelovend is wat ik wil. Nu ben ik niet aan te kuilen en mijn bed zweeft door de lucht. Daar lig ik dan in te muilen, dat is vet, maar niet genoeg. Want ik vlieg nog gekke vissen her en ze juichen wakker weg. Vastelovend is mijn ding, hier is feest in eine week. En ik zie er plural in. Vastelovend, wat heb ik zin. Vastelovend is mijn ding. Wat is er hier op het plein? En ik merk al in april. Vastelovend is wat ik wil. Kunt de pap, onze boerijvis. Zet de man, kan stappen, doe de zijvis. En wat ruim ik dan, wat ruim ik dan, wat ruim ik lekkerder. Vastelovend is mijn ding. Hier is feest in eine week. En ik schiet er plural in. Vastelovend, wat heb ik zin. Vastelovend is mijn ding. Wat is er hier op het plein? En ik merk al in april. Vastelovend is wat ik wil. Vastelovend is wat ik wil. Vastelovend is wat ik wil. Goedemiddag, kinderen, opa's, oma's, mama's en papa's en kiekers toes. Welkom bij het Kindervastelovend Liedjesfestival 2025. Heb je er zin in? En we hebben een fantastisch voorbeeld die voor staan. Sam, Sarah en Lola, de winnaars van vorig jaar. Dames, wie is het om hier weer te staan? Ja, heel chic eigenlijk, want ja, het is toch vorig jaar was het heel chic en dan mag ze nu weer staan, dat is wel leuk. Ja. En wie is het dan om de chique wisselbeker weer te moeten inleveren? Het is wel zuin, maar ik gun het andere ook. De gunst het andere ook, dat is wel heel fijn. Hey, kan je ons vertellen, wat is het allerleukste wat je vorig jaar hebt metgemaakt? Ik denk de zoekel en remeu, maar eigenlijk wel alles was chic. En wat wordt er zo chic aan? Ja, gewoon dat het hele plein daar vol staat met allemaal lui die meedansen op die liedje. Dat lijkt me wel heel bijzonder, hè? Dat al die lui die liedje kunnen metzingen en spelen. En als ik eerlijk ben, als ik naar echt kijk, en naar vorig jaar, dan zit je enorm gegroeid. Heb je nog een tip voor de kinderen die dadelijk hier op de bühne staan? Ja, gewoon heel veel plezier maken, dat is het allerbelangrijkste eigenlijk. Heel veel plezier maken, dat is heel belangrijk. En dan gewoon veel met z'n allen backstage bij Patty kijken wie het met de eerste finalist is. Ja, degene die het spits mogen gewoon afbieden, die zullen zeer zeker plezier hebben. Want dat zijn de partypisten van OKC uit Maasveld. En hier heb heel get te vieren, hè? Ja, we doen 3 keer 11 jaar op school en daarom doen wij een KVL. En wat gaaf is dat. En ik heb me laten vertellen dat je een heel klein beetje hulp hebt gehad van Lucas en Yvonne met het liedje maken. Maar je hebt het grotendeels zelf gedaan. Wie ging dat? We hadden zeg maar zo'n blad en daar hadden we allemaal woorden opgeschreven die te maken hadden met vastelovend. En toen hadden we zeg maar heel veel ideeën en toen
hadden we al die ideeën bij elkaar gedaan, zeg maar. En toen vormden we een liedje. Hey, en het is een heel gaaf liedje geworden, hè? Kinga Vasselov, toch heet het hem. En je hebt de eerste keer metgedaan. En Geer wordt ontzettend blij. Maar Geer wordt niet de enige, hè? Want volgens mij worden ook de papa's en mama's heel blij. Ja, die waren erbij. En die waren super trots op ons. En volgens mij heb je ze allemaal metgenomen, want ik hoorde ze zus. Bijna allemaal. De papa's en mama's zitten met een kloppend hart op u te wachten. En juf Maud heeft de danspasjes geleerd, hebben me laten vertellen. Ziet je er klaar voor? Ja. Dan gang maar de bühne op. Nou Patty, kijk eens hier even mee. Het zijn echte partybiesten. Hey, papa's en mama's, laat ik eens even horen voor deze partybiesten. Zit jij er zelf klaar voor? Heb je er zin in? Gelukkig. Nou, dames en heren, weer gewoon luisteren en kijken naar de partybiesten met Kinga Vasselovens. Ja, voor de tweede finalisten gewoon van ons Sittard. En het was ontzettend gezellig hier met de dames, want we waren al lekker aan het kwebbelen. Maar wat heb je metgebracht? Appelsine. Maar wat heeft appelsine met Vasseloven te maken? Veel willen graag een Zitterse traditie en een Limburgse traditie. En een Sittardse traditie, dat is appelsine schmieten. Maar wat houdt dat dan precies in? We willen met... we willen nu
Ik weet het niet. Maar wat doet je precies met appelsienensmieten? Dat wil ik eigenlijk weten. Iedereen krijgt een kratje en dan gooi je met appelsine naar de kinderen. En is dat dan een kwestie van gezond blijven? Ja. Is dat wat je wil uitstralen? Oog, ja. En gaat je dat dadelijk ook doen hier zo vanuit de bühne? Ja. Dus eigenlijk moeten ze allemaal oppassen, hè? Ja. Ja. En de dames hebben een motto, want het is een kwestie van geduld. Voor tot gans Limburg appelsienensmieten wilt. Toch? Ja, zit je er klaar voor? Ja. Hoeveel appelsinen heb je metgebracht überhaupt? 20. 20 appelsinen, oh dan vult het wel met, hè? Kratje. 10 per kratje. Nou dames, ik denk dat je er helemaal klaar voor zit. Hup die bühne op. Wij van Uglussie appelsine. Want pas op hè, ze gaan er met gooien, dat heb je zelf gehoord. Zullen voor hun een heel groot applaus geven zodra ze klaar zijn. Zet de kaartjes goed neer en wat ziet je er fantastisch uit. Dames en heren, Kindcentrum Sittard met appelsine. Appelsine, appelsine, schon die kleuren vitamine. Appelsine, appelsine, met die vaste lopen om het kalk te laten komen. Appelsine, appelsine, de makkelijk oranje, de zon is verschijnen. Lemmer kan ze kijken, dan dat vitamine. Appelsine, appelsap, appelsine, sap, sap. Soms brand je einde op de grond, einde brand tegen de kop. Maar de meeste lekker dikke, die eten vet van op. Vergeet vitamine C, soms niet zin ook aan de zee. Oranje, veel goud, dat zit Limburg in de koud. Appelsine, appelsine, schon de kleuren vitamine. Appelsine, appelsine, met die vaste lopen van het kalk te laten komen. Appelsine, appelsine, de merken oranje, de zon is verschijnen. Lemmer kan ze kijken, dan heb je vitamine rijden. Appelsine, appelsap, appelsine, sap, sap. Middel met een klein snaak, wordt die vreugdevlaas geraakt. Zo'n appelsien vol met sap en traditie die goed smaakt. Kijk de don nog even door, niks dessert van verstoord. Lang leven de loop, plastic uten lekker vol. Met appelsine, appelsine, schon die kleuren vitamine. Appelsine, appelsine, met die vaste lopen van het kalk te laten komen. Appelsine, appelsine, de merken oranje, de zon is verschijnen. Lemmer kan ze denken, dan heb je vitamine rijden. Appelsine, appelsap, appelsine, sap, sap. Appelsine, appelsine, schon die kleuren vitamine. Appelsine, appelsine, met die vaste lopen van het kalk te laten komen. Appelsine, appelsine, de merken oranje, de zon is verschijnen. Lemmer kan ze denken, dan heb je vitamine rijden. Appelsine, appelendop, appelien, appelendop, appelsine, appelsap, appelsine, sap, sap. Neven mij zit een sprankelende jonge dame en stel zichzelf eens even voor. Ik ben Bente, En Bente kunt Grubbevast en wie oud bent ik, Bente? 7. Hey, en die zus er ontzettend mooi kleurrijk uit en dat heeft alles te maken met die leedje, hè? Ja. Want wie heeft die leedje? De vaste Novus Regenboog. En ik heb mijn zus laten vertellen dat Stik best wel vaak op de bunste is. Ja. Wat vindt ze er zo chic aan? Gewoon dat iedereen dan naar de kijkt en dan kan Stik gewoon zelf genieten. Hey, en hoe is het voor de allereerste keer dat zich met is aan het KVL en ineens is zich zomaar in de finale? Ja. En wie heeft het liedje voor dich gemaakt? Luc en Glenn.
En heb ze er zelf ook een beetje aan mogen meedenken? Ja. Nou, volgens mij wist ik ook helemaal klaar voor die optreden, of niet soms? Jawel. Zullen we dat dan maar gewoon doen? Ja. Dan gewoon echt heel veel succes wens je met de Vastelovensregenboog. Bente, zet hem op. Ja. Krijg je een high five? Zo, die gaat dat goed doen. Succes! Ja, Bente is er helemaal klaar voor. En zijn er fans van Bente in de zaal? En dat snap ik helemaal, want deze dappere tante durft dit helemaal alleen. Geef er een heel groot applaus met de Vastelovensregenboog, Bente! Stond tussen hele grote mensen, die dansen en die zingen ze chic. Zo'n fietsje, ja dat kent ze. Ze is niks meer gespannen muziek. Kijk een moer en haar een regengezicht. 7 kleuren schienen op mij. Zowie confetti, veel en weer verdween. Maar zonnebolk wie boven mij. Ik dacht, is dit nou hoog? Je bent maar eigenlijk hier per jaar. De Vastelovensregenboog, zoals die hier te zien. Verredere kleur en eigen loop, en eigen krommelien. In de mix met confetti, stroomt die harder als normaal. En mij denkt, dat gelooft niet, het duurt spetterend speciaal. Morgen kijk ik naar buiten, ze kunt voor die kleuren nou zien. Als mijn gedachten liegen te sloeten, op een dikke dichte gordijn. Uit mijn ogen vind ik kunstwerk, de kleuren staan weer op een niet. Op vandaag heb ik geen pen, de bochtjes stroomt wie nog niet. Ik dacht, is dit nou hoog? Je bent maar een keer per jaar. De Vastelovensregenboog, zoals hier te zien. Verredere kleur en eigen loop, in eigen krommelien. In de mix met confetti, stroomt die harder als normaal. En eindelijk, dat gelooft niet, het wordt spetterend speciaal. De Vastelovensregenboog, zoals hier te zien. Verredere kleur en eigen loop, in eigen krommelien. In de mix met confetti, stroomt die harder als normaal. En eindelijk, dat gelooft hij, het wordt spetterend speciaal. Het wordt spetterend speciaal. Ja, bij mij zitten de rijkeltjes uit Valkenberg en ze zagen wat knap dat dat meisje gans alleen zingt, want bij u wordt de groep steeds groter. Dat klopt toch, hè? Ja. Wie kent dat? Leeft dat zo in Valkenberg? Ja. Want dicht is voor de allereerste keer met die zusje die al eerder met, hè? Ja, Waarom is ze met nu dit jaar? dat weet ik niet. Hey, en hoe oud ben jij? Want volgens mij ben jij de jongste. 4. Oh, dat is wel heel erg jong. Jongens, en wie het u liedje? Vastelovend wakker weer morgen. Ziet je dan zo'n vroege vogel? Stoot je allemaal heel vroeg op 's morgens? Ja, eigenlijk niet, maar alleen met vastelovend. Want wat is er dan zo anders met vastelovend om op te staan? Het is gewoon gezelliger en leuker dan school. En daar zing je ook over, hè? En ik heb hier neven mij Prins Finn, ja, dat kent je natuurlijk allemaal zien.
Prins Finn, er is mij verteld geworden dat Stig in die proclamatie hebt gezegd, ik gewoon beloven dat ik Limburgs kon praten. Ja, En jij hebt dat inmiddels al heel goed. ja, prima. En ja, ook met het liedje? Ja, Nou ja, dat is heel erg goed. Al die mensen in Valkenberg die denken, nou, dat het zien woord gehouden, hartstikke mooi. Hé jongens, heb je er zin in dit optreden? ja. Wij hebben er allemaal metgebracht. Weet ik niet. En jouw papa heeft iets heel moois gemaakt, heb ik me laten vertellen. Wat heeft hij gemaakt? Een bord en daar staat klokken op. Wauw, is die papa van jou zo creatief? Ja. Nou jongens, zit hier er klaar voor, want de mensen in de zaal staan allemaal te wachten op uw optreden met het liedje De Vastelovens wakker weer morgen. Ik zou zeggen, toi toi toi. Kom hier, geef hem maar aan mij, mocht je lekker naar de bühne. Zet hem op, hè. Kijk Patty, daar stond fantastische kinderneven mij met pyjama's aan en gezichtsmaskertjes erop. En dan komen er nog een paar aanrennen en een dansmarieke. En Prins Finn, nou, Finn heeft nog geen microfoon, die heeft nog een microfoon nodig. Nou, geef ze alvast een groot applaus. De Vastelovens wakker weer morgen, de Rekelkes. Op van Rotterdam, maar het komt nog steeds op neer. Kunnen zin om op de stok. Dan schreef ik iedere dag van mijn kalender. En tel ik hoeveel dagen ik hem nog mis. Dan kijk ik iedere dag op de kalender. Tot het eindelijk weer Vastelovens is. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Kijkt de wekker super lekker aan. Vastelovens wakker weer morgen. Spring ik op mijn bed, want het wordt gaaf. Dan moet ik zingen wie hangen, best dansen wie hangen. Wie lachen, dan dansen lang meedaan. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Spring ik op mijn bed, want het wordt gaaf. Iedere week en deze dag, want ik wil morgen op pad met z'n allen kleed eraan. Dan kijk ik de wieters van de klokkie. Het einde, nu je zieke dag. En gij te mikken met een granatie. Dan hou ik een kriek op mijn eigen slaan. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Gij te mikken super lekker aan. Vastelovens wakker weer morgen. Spring ik op mijn bed, want het wordt gaaf. Dan moet ik zingen wie hangen, best dansen wie hangen. Wie lachen, dan dansen lang meedaan. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Spring ik op mijn bed, want het wordt gaaf. En als zondag kijk ik mijn wekker aan. En zeg ik houd weer even niet van dit. Maar als het feesten, dan weer even mis ik weer de beste vriend van mij. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Kijkt de wekker super lekker aan. Op zo'n Vastelovens wakker weer morgen. Spring ik op mijn bed, want het wordt gaaf. Dan moet ik zingen wie hangen, best dansen wie hangen. Wie lachen, dan dansen lang meedaan. Op zo'n Vastelovens wakker weer
Ja, ik zit hier tussen de kwatschkelkens uit Amsterdam. En ja, wij zitten hier, stel ik even voor. Ik ben 9 jaar en ik zit op basisschool De Verrekijker. En wie bent die? Ik ben Sen Roberts en zit ook op de basisschool De Verrekijker. Hey, en zie, hier zit geboren van Vastelovend, maar kwatschkelkens, dan denk ik aan gekkigheid. Maar dit is eigenlijk heel bloedserieus, hè? Want dit is een druimvrucht. Wat doet Keum? Ja, maar het belangrijkste is dat zich plezier hebt. En wij hebben heel veel plezier met de carnaval. Maar je houdt ook echt een druim om op het podium te staan. Ja, En dat is nog geluk, toch? ja. En ik heb me ook nog te vertellen dat waren een druim en dan heb je een liedje geschreven. Maar je hebt ook al vaker mogen optreden met dit liedje, hè? Ja, in Amsterdam, Hoensbroek, Oorsbeek, bijna overal eigenlijk. Hey, en wie gaat dat dan met zo'n liedje schrijven? Roger Schels van Rijpetemp heeft voor ons het liedje geschreven. En ja, dat is eigenlijk een heel leuk liedje. En dan moest ze de studio in, dat is toch ontzettend spannend, of niet soms? Ja, maar die moest er een beetje aan wennen en dan is het niet zo spannend meer. En toen ineens ging het dak eraf. Hey, maar er is ontzettend veel talent in Amsterdam, want we hebben Rempetemp en we hebben Miss Patty Pam in Amsterdam. Die doen met in het LVK. Volg ze dat ook een beetje? Ja, en Patty Pam is ook mijn achteroom. Ah, dus hebben ze talent een beetje van hem gekregen. Spannend zeg. Hé, maar mannen, dit is uw moment. Volgende week toch over het later over hebben, maar dit is uw moment. Zit je er klaar voor? Ja. Nou, zet hem op. Heel veel succes. Kom maar, geef me ter. Toi. Sie sind helemaal geboren voor de vastelovend. En volgens mij iedereen hier in de zaal ook. En ik wil u vragen om de beurtjes gaat lekker te doen. En ze een enorm groot applaus te geven. Want deze twee kerels goed de tent op de kop zitten. Geef ze een groot applaus, geboren voor de vastelovend. Voor de bocht zing ik met vandaag een vaste nacht. Maar dan ga je van mijn man, ze gaat nooit zo bedacht. Geboren om vastelovend samen te vieren. Zoals de vierde vier zal niet in ieren. Want ik ben gek met vastelovend. Gek door carnaval. Ja, ik ben gek op vastelovend. Ja, ik ben gek
Ja, wat klinkt dat toch ontzettend chic. En als je toe zult metzingen, kunt je de QR-code scannen onder in beeld. En dan kunt je uit volle bos meedoen. Neven mij zit Milana uit de wereldstad Geleen. En als ik Mark Heijboer, die heeft een liedje geschreven, ik snap hem helemaal. Want de titel is Schattig Prieken. En als ik dich hier zin zitten, dan snap ik die inspiratie. Is dat ook echt over dich geschreven? Ja, En wat zeggen ze dan allemaal in dat liedje over dich? ze vinden het liedje allemaal heel leuk. Ja, dat geloof ik ook wel. Maar je bent een schattig prieke, want dat straal je helemaal uit. Maar je bent ook een hele stoere meid, want je hebt een hele stoere hobby. Vertel eens. Ik zit op autorijden. Autorijden? Zo'n jonge meid. Hoe ben je daarbij terechtgekomen? Omdat ik andere kinderen ook zag rijden. En toen vroeg ik aan opa, mama en papa of dat ook mocht. En toen zeiden ze volmondig ja. Hey, en Mark Heijboer heeft dat mooie liedje voor jou geschreven. Hoe ken je Mark? Omdat het een vriend van opa is. En die zei gelijk, ik ga een liedje voor jou schrijven. Hey, maar je bent ook, en dat zien we, bij de Dans Mariekes, de Stoutvotten. Ja, Hoe lang doe je dat al? 2 jaar. 2 jaar al en je hebt 2 hele mooie dames meegenomen. Zij zijn niet de enige, hè, want er zijn er nog meer op de bühne. Maar wie zijn dit? Ingi en Yara. En dat zijn vriendinnen van jou? Ja. Ja, dames, jullie mogen je langzaam klaarmaken. Ga maar richting de bühne, heel veel succes. Je mag, ga maar richting de bühne. Milana en natuurlijk de Dansmariekes van de Stoutvotten. Patty, hier stond nog meer Stoutvot dansmariekes. En ze zien er prachtig uit. En volgens mij zijn het ook ciderklaver. En kijk eens wie schattig ze eruit gaan. Maar leef nu voordat we beginnen de bordjesscherm leeg. Want anders kunnen de lui toes niks zien. Dus papa's en mama's van de Stoutvotten, alsjeblieft bordjes in leeg. En dan geven we ze een ontzettend groot applaus. Het schattige prieke Milana. De man die ging met Jackson van zijn hand in de lucht. Ik ga met maar wat niet uitgenodigd. Ik heb geregeld dat ik daar kan staan. Maar moet ik toch verzinnen om de dans weer op te gaan. Geen trainen wie de dans. Misschien is dit een kans. Ik ben een schattig prieke, want ik ben dansmarieke. De geur is vruchten, sap en slaap. Gooi ik nu mij in de paraat. Ik ben een dansmarieke, ben ik geen schattig prieke. De smaak is vruchten, sap en slaap. Gooi ik nu mij in de paraat. Ogen net was luister dan wat minuten. Wij ogen als Marieke echt wel super hip. Met zoveel dansen, dat is cool perfect. Lekker laten biezen aan de roze vruchttablet. Dus pak nu maar een kans. Kom treden wie de dans. Ik ben een schattig prieke, want ik ben dansmarieke. De geur is vruchten, sap en slaap. Gooi ik nu mij in de paraat. Ik ben een dansmarieke, ben ik geen schattig prieke. De smaak is vruchten, sap en slaap. Gooi ik nu mij
Wauw, wat heb je dat goed gedaan. En ja, dames en heren, Geer mag langzaam de kant op. Dus Geer mag daarheen lopen. En ik heb immers heel bijzonder bij me. Dankjewel, super gedaan jongens. Maartje Emons, kom bij me. Ja, ik heb een heel belangrijk immers vandaag bij me, want het is de voorzitter van de jury. En daarachter zit de jury, zwij even allemaal. En die hebben een hele moeilijke taak vandaag. Kan Stig me vertellen wat ze er tot nu toe van vindt? Fantastisch. Een en al enthousiasme. Ja, we vinden het heel moeilijk. We zijn dan af en toe met elkaar aan het discussiëren. Het is echt hoge kwaliteit vandaag. Heb je dat gehoord? Supergoed. En nu ben ik heel benieuwd, hè, wat voor een lui zitten er in de jury? Ja, eigenlijk is dat een mengeling van alles. Er zitten echte vastelovensvierders, er zitten zangeressen, juffen. Er zit van alles gaat. Dat is ideaal om te beoordelen wie goed een liedje is. Maar wie beoordeelt ze nu wie goed een liedje is? Nou, we kijken vooral ook naar wat er op de bühne gebeurt, wie enthousiast is iedereen. Het is belangrijk dat ze op dat liedje lekker kunnen zingen, kunnen dansen. En ja, dat iedereen uit zijn dak kan gaan. Maar dat lukt tot nu toe. Ja, dat lukt heel goed, want dat ziet ze ook aan de zaal, hè. Maar als ze nu de lui die dadelijk nog komen, de kinderen die dadelijk komen, en een tip zou ze moeten geven, weet zich dan een goede tip? Ja, dat weet ik wel. Vooral heel erg genieten, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Genieten van wat er gebeurt, want het is zo voorbij. Dankjewel, dat is een hele goeie, want veel goed met z'n allen genieten. Dankjewel Maartje, succes met jureren. En veel gewoon terug naar Patty en backstage te kijken bij de 7e finalist. Ja, de 7e finalist is de tweede die uit Sittard komt. OBS aan de Meulen. Stel ik even voor. Ik ben Jules Becker. Ik ben Jules Becker. Ik ben nog veel te snel, hè. Ik ben Lotte. Ik ben Minou. Ik ben Gijs. En Geer wil de tijdruk draaien. Waarom? Omdat we willen dat de carnaval wat langer duurt. Maar 3 dagen, is dat niet lang genoeg? Nee, veel vinden van niet. Hé, maar als van hoe constant de tijd gaan terugdraaien, dan komt er toch nooit een einde aan? Dat maakt ons niet fout. Maar wie krijgen we dan die energie? Vandaar die sinaasappels natuurlijk bij in Sittard, hè? Ja. Hé, en nu heb ik me ook laten vertellen dat Geer de Polonaise niet vooruit loopt, maar zelfs achteruit. Dat klopt, omdat we achteruit de Polonaise gaan doen. Hé, dat liet me ontzettend lastig. Maar we gaan het zo meteen zien. Zit je er klaar voor? Ja. Nou, dan maak ik klaar, want de mensen in de zaal zijn allemaal op u aan het wachten. Heel veel succes. Ja, en kijken ze met heen, want die hebben chique pakjes en chique schmink op het gezicht. Zit Geer er klaar voor? Ja, een beetje spannend wel, hè? Laat ik nog eens even horen. Heb je fans metgenomen? Weer gewoon terug in de tijd met OBS de Meulen. Naar achter, serveren. Naar achter, moet altijd maar gebeuren. Naar achter, serveren. Naar achter, moet altijd maar gebeuren. Ik draai de tijd, op ons geluk. Ik draai de tijd, een beetje terug. Ik wil niet stoppen, ik wil niet gaan. Ik wil graag hier, zo blijven staan. Het zal me duren, het zal me trekken. Maar ik zal het net vertrekken. Ik blijf hier, zodat ik er niet. En dan touw ik terug van die. 3, 2, 1. De achterste verre, de Polonaise. Achterste verre, de schijnt me nog wel les. Achterste verre, zo draait het niet terug. En kom me weer, ik gisteren weer terug. En kom me weer, ik gisteren weer terug. Naar achter,
ben alleen zo lief verstand. Vul me tu, ik zin en lu, ik zin en lu, ik zin en lu, doe weer opnieuw. Nu stond ik hier, terug in de rie. En dan tel ik terug van 3. 3, 2, 1. Achterste vuren, de Polonaise. Achterste vuren, de snijdt genoeg geweest. Achterste vuren, ze draait het niet terug. En kom met weer, die gisteren weer terug. En kom met weer, die gisteren weer terug. Ik loop achterste vuren, de Polonaise. Achterste vuren, de snijdt genoeg geweest. Achterste vuren, ze draait het niet terug. En kom met weer, die gisteren weer terug. En kom met weer, die gisteren weer terug. En goed. Ja, we gaan naar Ospel, want hier zit Noor Kessels en haar vriendinnen. Hey, en nodig hebben ze een heel bijzonder plekje in huis. Ja, dat staat mijn verkleedkist. En die verkleedkist, wat zit er allemaal in dan? Mutsen, brillen, pruiken. Dus, en dan ziet je er uiteindelijk zo prachtig uit, wie het hier met de veren. Ja. Hey, maar die hebben ze ook op die kop staan en dat is wel heel bijzonder. Ja, ik ben ook jeugdprinses. Hey, maar dan zuust zich iedere dag prachtig uit, alleen dan kent ze geen kleren aan uit die verkleedkist. Dat is wel een beetje jammer dan, hè? Ja. Maar wel een chique eer een prinses te mogen zijn. En dit zijn die 3 danseressen, want een echte goede zangeres heeft natuurlijk ook danseressen. Maar die is meer dan alleen een danseres, hè? Ja, ik ben ook adjudant. En wat deed een adjudant allemaal? Ik loop eigenlijk mee met de prins en prinses. Eigenlijk besticht een beetje de ondersteuning van Noor. Zussen wie het vandaag ook gaat zien, want zie, die 3 dames gaan dich ondersteunen, hè? Ja. Nou, het liedje De Verkleedkist, weer laten ons verrassen. Dames, zit je er klaar voor? Ja. Zet hem op, toi toi toi. Nou, hier staat een hele mooie kist. Heb je hem gezien? Zou er gaat inzitten? Ik zou het niet weten. Dames, mag ik toch al in spieken? Nee? Ze nemen hem wel met. Wat zou er met gewoon gebeuren? Ik weet het niet. Weet je, het ging als jury, ze kijken heel. Weet je wat er met gaat gebeuren? Nee, hè? Zijn er fans van Noor in de zaal? Wauw. Dat zijn er wel heel veel. En we zijn nu heel benieuwd, Noor. Dat snap je wel. Zit je er klaar voor? Dames en heren, een groot applaus voor Noor Kessels met De Verkleedkist. Door weer vasteloven stiert ze nog in de hoek. De deksel begint te trillen, ze ligt wel aan de kook. Het heel blijft die kleptouw, maar nog in het slot eraan. De verkleedkist knalt weer open, want het is niet voor Allah. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik moet weer dagen schijnen, wil me vastelov is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar overzoeken. Waar een vrouw beleven is, als mijn verkleedkist open is. Waar een vrouw beleven is, als mijn verkleedkist open is. Als wat er in deze kist zit, is gekregen of gekocht. Toch zeker van de kleine, als komt dat niet door de lucht. De kist zit stampjes vol, maar er is echt nooit genoeg. Kreeg ik weer vasteloving, dat wordt wel goed gezocht. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik moet weer dagen schijnen, wil me vastelov is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar
open is. Waar de brandelevenis, als mijn verkleedjes open is. Mijn oren aan mijn tassen, vult alles op zijn plek. Wat vind je van die combi? Is dit niet echt gek? Wat buttons op mijn jas, niet medailles in mijn nek. Is dit geen schoon gezicht? Ik ben klaar voor vertrek. Mijn verkleedjes knalt weer open, als het vaste lopen is. Ik moet weer dagen schijnen, vul mijn vaste loop is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, nooit meer geen maar overstukken. Waar de brandelevenis, als mijn verkleedjes open is. Waar de brandelevenis, als mijn verkleedjes open is. Alles is te goed, dit is wat het is. Volle gas verroet en we houden op die kist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vaste lopen is. Ik moet weer dagen schijnen, wil ik vaste loop is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, nooit meer geen maar overstukken. Waar de brandelevenis, als mijn verkleedjes open is. Waar de brandelevenis, als mijn verkleedjes open is. Bij mij zitten 4 leerlingen van basisschool De Kweer uit Neer. Stel ik even voor. Wij zijn de kinderen uit basisschool De Kweer en wij gaan de daaktraaffeesten, want wij zijn de omgedraaide daakdekkers. Ja, wat betekent dat, de omgedraaide daakdekker? Dan ben je omgedraaid en dan doe je daakdekken. Dus eigenlijk is het zo dat een daakdekker, die maakt een daak en Geer zorgt ervoor dat dat daak er helemaal afgaat. Ja, Wie gaat je dat vandaag hier in de zaal klaar krijgen, denk je? door te zingen met veel enthousiasme. Dat is een ding wat zeker is. Maar dan heb je natuurlijk alle mensen in de zaal ook nodig, hè? Wat moeten ze voor u doen? Ja, heel mij zingen en mij klappen. Denk je dat die mensen in de zaal dat kennen? Jazeker. Nou, we gaan het gewoon horen. Zet hem op, hè? Zit je er klaar voor? Dan mag je lekker richting Bun. Zet hem op. Ik heb hier al heel veel daakdekkers op de bühne staan, die eigenlijk helemaal klaar zijn om te beginnen. Heb zich ook gereedschap biedig, zenig? Ja, Wat heb ze biedig? een hamer. Een knieptang. Nou, dat gaat helemaal goed komen, toch? Basisschool De Kweer met de omgedraaide daakdekker. Wij zijn echte bouwvakkers, we werken dag en nacht. We leven zeer bij doorzakkers, dus hebben wij bedacht. We wassen altijd weer lekker vies, combineren met z'n allen en vandaag.
Ja, hier zitten ze op een rieke. Robin, Jip en Manu. En wat zijn uw hobby's? Voetballen en fietsen. Voetballen. Dans en toneel. Geer hebt het ontzettend druk. En is dat ook de boodschap die Geer met uw liedje wilt uitdragen? Ja. Want vertel eens, wat wilt je allemaal zeggen? Even stil, dicht met het wel, hè? Doe maar eens niet te druk zijn. Ja, want Geer hebt een motto. En dat klinkt als... Wie het liedje? Chillax, man. Chillax, man. En dat wil dus zeggen dat we allemaal veel te druk zijn. Ja, klopt. Dus lekker chill en dan komt alles goed. Dat is eigenlijk wat je wilt zeggen, hè? Ja, en dat ze ook niet in de stress moeten raken. Geen stress, dat doen we niet aan bij het KVL. Absoluut niet. Hey, en het liedje werd geschreven door Guus Kitsen en Thijs Arts. En die Guus, die heeft ontzettend veel podiumervaring. Hebben jullie daar ook tips van gekregen? Ja. Vertel eens, wat heeft hij allemaal verteld? Dat je goed moet bewegen en niet te overdreven. En dat gaan jullie allemaal fixen. En Dig, heb ze ook ontzettend ervaring met gekregen, hè? Want... Mijn zus heeft vorig jaar KVL gewonnen. Nou, wie weet gaan jullie dan misschien die beker mee naar huis nemen. Maak jullie maar klaar, ga maar richting podium. En er is maar één ding wat je moet weten, hè, jongens. Chillax, man. Want dat is het. Zet hem op. Robin, Jip en Manu zijn onderweg hier naartoe. De fans zijn er klaar voor. Zijt je allemaal een beetje chillax? Kijk eens, wauw. Je ziet er ook super uit. Nou, we gaan niet langer wachten. Chillax, geef ze een applaus. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. De les weer was gelopen. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Nu is het carnaval. Er mocht steeds van alles, ook nog voor iedereen. Nu doe het aan die hoeswerk, wie veel is in de ei. De leraren en ouders, lozen maar in de stress. Maar wij doen om het nieuwste, hebben net niet les. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. De les weer was gelopen. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Nu is het carnaval. Wat zijn uw hangtig wasje? Alleen uw potje tuin. Ruim toch eens die kamer op. De iPhone uit te nemen. De had ze ja door jaren. Een wat achteraan. Maar eens per jaar naar weinig. Dan is het van de baan. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. De les weer vastgelopen. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Nu is het carnaval. Ja, Geer kent het wel. Als de dag geweest is, spreekt veel eenzelfde taal. Manche koude liedjes, de nieuwe zijn genoeg. Het ongewoon hetzelfde, de kamers op de bush. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man. Het is veel vastgelopen. Chillax, man. Chillax, man. Chillax, man, chillax, man, nu is het carnaval. Ja, we gaan op een ruiver. En eigenlijk zou ik nu dat liedje van Cartouche op de achtergrond moeten hebben. Van dat zit bij ons in de familie. Want hier zit allemaal neefjes en nichtjes. Stel eens voor. Ik ben Tuur. Ik ben Koen. En ik ben Fana.
Trio, geschat en de rietjes. Hey, allemaal neefjes en nichtjes. Ja. Want Geer zit met de drieën hier, maar er zijn er nog veel meer dadelijk op de bühne. Ja, 7. Hey, wie komt dat dat vastelovend eigenlijk bloot zit in de familie? Wij is de allergrootste vastelovensvierder van u allemaal? Pap. En waarom pap dan? Omdat hij eigenlijk altijd ons meenam naar carnaval. En daar leert ze het van, hè? Oud geleerd, of een jong geleerd is oud gedaan, zo is het. En hier heb een heel klein geheimpje, vertel me dat eens. Met vastelovend springen we met plezier op de bank. Oh, maar dat vind ik ook door het jaar lang leuk. Op de bank springen, maar met vastelovend mocht dat, hè. Dus iedereen toes met een vastelovend zag doordig alvast de schön uit en kroop al langzaam op de bank, want door gaat het liedje ook over. Ja. Hey, en op een rijver het ooit het KVL gewonnen. Ja, daardoor ben ik ook geïnspireerd om mee te doen. Door Pieke Linsen. Ja. Hey, dat is wel heel erg chic. Ze zal zich heel erg vereerd voelen. Alle mensen in de zaal stonden op u te wachten. En de rest van de neefjes en nichtjes ook. Zet hem op, zou ik zeggen. Zit je er klaar voor? Ja. Helemaal goed. Kijk maar. Er staat hier al een bank klaar. En ik zou er binnen op gaan springen. Mag dat? Ja? Zit Geer er klaar? Goed Geer er dadelijk op springen? Oh, kijk eens hier. Nou, ik ben heel benieuwd wat met die vastelovensbank gaat gebeuren. Dames en heren, geef ze een applaus. Trio geschat en de rietjes. Als de papa muziek is bekost, dan is die bank die als de klos. Daar springen we in de lok, we zien aan die bank verknocht. Dan komen Jos de veutjes van de vloer en zingen we een koer. Kan de vasteloven in zo'n bank, hij spring, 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 plank. We steken niet onder stemmen banken, we rijden van die klanken. Dus spring nu mee op die bank, oh spring, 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 plank. Die spring, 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 plank. De zitting en de optocht, kieken we rechtop, met smink en huutjes op de kop. En wij maar dat ik keihard zing, terwijl ik op de bank al spring. Dan komen Jos de veutjes van de vloer en zingen we een koer. Kan de vasteloven in zo'n bank, hij spring, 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 plank. We steken niet onder stemmen banken, we rijden van die klanken. Dus spring nu mee op die bank, oh spring, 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 plank. Die spring, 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 plank. Nu maar weer toest, ook zo'n vastelovensbank, zo'n spring, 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 plank. Kan de vasteloven in zo'n bank, hij spring, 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 plank. We steken niet onder stemmen banken, we rijden van die klanken. Dus spring nu mee op die bank, oh spring, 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 plank. Oh spring, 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 plank. Oh spring, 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 plank. Dat waren dan de laatste finalisten van KVL 2025. En de jury daarachter gaat in beraad. Dus veel gewoon heel even wachten. Wat heb je het goed gedaan? Geer nog van de bühne af en in de tussentijd gewoon voor even in gesprek met deze jury hier. De kinderjury. Hallo, wat vond ze ervan tot nu toe? Het was heel leuk. Dat je had
andere muziek dan andere weer. En wat was dan anders? Kijk, sommige die waren echt springend en de andere weer niet zo echt. De andere was heel chillax. Ja. En vond je dat cool dat er zoveel verschillende liedjes in zaten? Ja. En wat was daar zo cool aan? Ja, het is gewoon leuk als er wat anders is dan hetzelfde. Ja. En wat vond je van de pakjes dit jaar? Ik vond alle heel mooi. Ze zagen er fantastisch uit. En hoe is het voor jou om als prinses hier in de jury te zitten? Is dat moeilijk? Nee, niet echt, maar wel leuk. Waar heb je op gelet? Nou ja, vooral als het niet te veel dezelfde zijn en ja, dat. Let je dan ook een beetje op de tekst? Ja. Ja? En wat vind je dan heel erg leuk als je de liedjes hoort? Meestal vind ik het leuk als er een beetje springachtig aan is. En een beetje leuke tekst en niet blijven herhalen. Dat vind ik wel leuk. Heel goed, dankjewel. Nou, dames en heren, geef de kinderjury een heel groot applaus. En dan mag ik jullie voorstellen aan de ambassadeurs van het Kingervastelovend Liedjesfestival. Ze zijn met 7 komen uithalen en ze zitten elke 4 stand op de kop. Geef ze een heel groot applaus. Hondervel! In de boezende provincies, in de nacht is voor en lang, in de nachtgeproest de vloer blijkt aangeschoten van de drank. 2, 3, 4, ja, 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 la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. In de boezende provincies, in de nacht is voor en lang, in de nachtgeproest de vloer blijkt aangeschoten van de drank. Wekken vinken ze vervallen met z'n allen die bij drank. Dit is de boezende provincie. Vastelovend proost bedankt. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Van de deur als het bed doet hier wel 4 keer. Steeds komt drinkt er een met en dan proosten wel weer. En dat is lang geleden proost. Al proosten zonder weer proost. Het bulken van de tap kan jij dan een stuk op en neer. Nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even. 4, 3, 4. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. In de boezende provincies, in de nacht is voor en lang, in de nachtgeproest de vloer blijkt aangeschoten van de drank. Wekken vinken ze vervallen met z'n allen die bij drank. Dit is de boezende provincie. Vastelovend proost bedankt. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Van het buffet dus naar de deur, hier wel 6 keer. Ik hoor de hoes nog niet meer vuur, maar ze proosten mij steeds meer. Ik hoor van dicht dat laatste proost, en 4 keer echt de laatste proost. Het bultje van de tap kan ging nog altijd op en neer. Nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even. 4, 3, 4. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Het ganse zuien, het beschotten, nu gaat rijden bij ons op. En was het al de spoegen bloemdag. Drukt die vuur als voorsting op. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la. Nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even. Proost! Goedemiddag, heel. Goedemiddag. Kijk ons hier staan. Zo groot
ambassadeur van het KVL. Fantastisch dat wij dit in ons afsluitende jaar mogen doen. En we hebben 22 jaar super chique tier gehad. We willen dat graag doorgeven aan de jeugd. En luister naar ons liedje. Geen vierstand, geen viertje. Het is nu zo kort en kans het land, geen even in de pauze staan. En niet bij ons die jongen aan, ons was er over het vlam geraakt. Hoe stemt die steeds in vierstandheid? Dat ging van vader op de zoon, wij doen wat wij al jaren doen. Van kleine kroeg als kans alleen, voor het allergrootste plein. Het Hoenderveld op gans het lief. Wie iedereen, we gaan dit zoveel duur in. Ik ben de glas aan dit geloof. Geef ons het en geef ons meer, niet op meer, niet op meer. Ik weet je heen op en neer, op en neer, op en neer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Op de vloer, super sfeer, super sfeer, super sfeer. En op een dag op ons meer, lekker meer, lekker meer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Neem het los wie dit begon, hier klein met vriend gaat ongelost. Dat is iets voor de wereld doen met alle hoofdstokkampioen. En langzaam koos ons iedereen, de kleine kroeg wordt niet meer klein. In de tent op het plein. Lang Vasteloon werd het gebracht, een politie op tronen en de lach. Ons eigen bier staat nummer 1, de burger zo en door het plein. Het Hoenderveld op kans het lief. Wie iedereen, we hebben gaan in zoveel uren in. En dan de glas, dat is genoeg. Geef ons het en geef ons weer. Niet nog meer, niet nog meer. Die geeft je heen op en neer. Op en neer, op en neer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Op de vloer, super sfeer. Super sfeer, super sfeer. En op een dag nog ons meer. Lekker meer, lekker meer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Een dagen ieder aan. Ja, ja. Een dagen ieder aan. Al moeten we zijn, la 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 la. De beul zeggen. Een dagen ieder aan. Ja, ja. Een dagen ieder aan. Al moeten we zijn, la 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 la. De beul zeggen. Geef ons het en geef ons weer. Niet nog meer, niet nog meer. Die geeft je heen op en neer. Op en neer, op en neer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Op de vloer, super sfeer. Super sfeer, super sfeer. En op een dag op ons meer. Lekker meer, lekker meer. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Geen vierstand, geen viertje. Ho, ho, jongens. Ken ik het hem nog? Ja, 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 ja. Laat me komen! Goede vierstand. Goede volgens alles geven dan. De buschauffeur een leven dan. Gelukkig zijn die bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierstand. Goede iedereen je kent ze dan. Je gaat niks meer te wensen dan. De goede van de zee. De zingels wordt zich weer. In de zoekel zit en verrekt de schoen op wit. Dat is een schoenman die verjaardag die baan. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Naast dit dier is de belt en dik in de kop vertelt dat die naast zo'n chillen met de vaste loonsdag ook geld. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt zijn gemeente uiteraard. Stuur de vaste loon is af.
de goede fiesta. Goede volgas alles geven ten. Ik wens je voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede fiesta. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede op de zee. De zegels moet ik weer. Ik op dinsdag sms of de dorst van 4 jaar en nu nog steeds niet is geweest. Ja, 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 ja. Nee. Als de buurman het niet flikt, als ze op de tet vertrekt, die in een voicemail in te spreken dat die hoe ze het heeft gefikt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. En nu het zeker beter uiteraard. Stuur was te lopen als ik kan. De goede fiesta. Goede volgas alles geven ten. Je wens je voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede fiesta. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede op de zee. De zegels moet ik weer. Met de goede oete, met de goede oete, met de goede oete, met de goede fiesta. Goede volgas alles geven ten. De wens je voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede fiesta. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De goede op de zee. De zegels moet ik weer met de goede fiesta. Goede volgens alles geven ten. Meer dit giftig op ik, het klinkt echt niet aan ik. Ik wil altijd plezier. De zegels moet ik weer. Dankjewel, KVL. Succes. De ambassadeurs van het KVL, Hoorndervel. Dank u wel. Dankjewel dat je er wordt. En het goede voorbeeld hebt gegeven. En ja, dames en heren, de jury is er klaar voor. Dus ik wil een paar lui de bühne oproepen. En dat is van elke finalist een groepje kinderen van 4-5 kinderen. En die mogen dus de bühne op. Het KVL-bestuur, de jeugdprinses en prins van de gangmakers. En de vakjury. Geef ze een groot applaus. En in de tussentijd ga ik nog even in gesprek met 2 belangrijke mannen van Limburg. De gedeputeerde Leo Vaassen en wethouder Rob Kretskens. Geef ze een groot applaus. Ze zijn nog heel in gesprek achter de bühne. Mag er hier komen staan, heren? Mag ik tussen u in komen staan, ja? Hallo, wat fijn dat je er zit. Ja, fijn om de gouverneur te mogen vervangen. He. Het is een eer om hier te zien vandaag in deze feestzaal. Fantastisch. Waarom is het zo belangrijk dat kinderen in Limburg muziek maken? Ja, muziek zit in ons genen. Dus het is heel belangrijk dat we dat ook doorgeven. Dat geeft de verbondenheid van Limburg aan. Samen muziek maken, herkenbaar. Zeker met carnaval. Ja, het zit in ons bloed. En dat moeten we zeker zo houden. Wat is er het meeste opgevallen vandaag? Nou, de meeste dat ze zo jong waren, die er al zo jong mee beginnen, dat film ik echt op. En natuurlijk het enthousiasme waarmee ze hun liedjes presenteren, vol overtuiging. Ik vind dat gewoon knap, hier op het podium te staan, zo jong, geweldig. En wie is het voor dit als wethouder elke keer het KVL hier in het midden te hebben? Ja, ik ben er natuurlijk super genutst op dat we hier in Midden-Limburg, centrale plek, hè, dat we hier de toekomst van vastelavond vierend Limburg mogen ontvangen. En dat is geweldig. En wat heeft op dich het meeste indruk gemaakt vandaag? Het talent. Het muzikaal talent en het enthousiasme waar de kinderen hier met opgetrokken hebben. Ja, kwaliteit die hebben. Dus we kennen volgens mij nog jaren en jaren vooruit. Hey, heb zich vroeger hier op de bühne gestaan? Nee, niet hier. We hadden mijn eigen dorp in Ooyenlaag. Wat hebben ze gedaan? Wat niet. Ja. Oh, wat niet? Nou, ik zou bijna zeggen, zing even een lied. Nou, beter van niet. Laat dat maar de kinderen over.
Oké, dan zullen we dat doen. Hè. Voor goed naar de prijsuitreiking. Dus Esther ging er nog niet op de bühne staan van de finalisten. Kom er gezellig bij. En ik gewoon de voorzitter van het KVL erbij roepen. Suze, kom erbij. En dan mogen we even aan die kant gaan staan. Ook hier eventjes aan die kant. En ja, Suze, het wordt nu wel heel spannend, hè? Ja, absoluut. Zenuwen allemaal, of... Heb je zenuwen? Zijn er zenuwen? Nee. Iedereen is blijkbaar heel chillax. Ja, precies. Fijn. Het heeft geholpen. Nou, we gaan beginnen. We gaan beginnen met de eerste vierde plek. Dit is voor Lummerik van Robin, Jip en Mano. Geef ze een applaus. Hier heeft de eerste vierde prijs gewonnen. Laat hem even zien aan de zaal en geef een applausje. En dan gaan we direct naar de tweede vierde prijs. Dit is voor de Rijkelkus uit Valkenberg. De Rijkelkus, kom er gezellig bij. Heel goed. Je krijgt een prachtige oorkonde. En laat hem maar aan het publiek zien. En dan de derde, vierde prijs. Dan ga je naar Oosterhoorn op de Kwatschkelkes. De Kwatschkelkes, wat heb je het goed gedaan. En al voor echt een fantastische oorkonde. Dankjewel mannen, laat het maar zien. Oh, de vierde prijs. Voor Bente uit Grubbevorst. Bente, waar is ze meid? Oh, hallo! Wat heeft ze dat ontzettend goed gedaan. Gans alleen en laat het maar zien. En dan de vierde prijs. Voor Kindcentrum Zittert. Kindcentrum Zittert. Hier heb de vierde prijs. En ook voor u een groot applaus. Laat dat certificaat zien. En dan de vierde prijs. Dan ga je naar BS de Quer. De Quer heeft ook een vierde prijs. De omgedraaide daakdekkers. Geef ze een applaus. En dan wordt het langzaam spannend. Ja, nog 5. Maar we gaan eerst naar OBS aan de Meulen uit Zittert. Die hebben ook een vierde prijs. Chatte, wat heb je dat goed gedaan? En laat dat certificaat maar aan de zaal zien. En dan de laatste vierde prijs, als ik goed geteld heb. Ja, dat klopt inderdaad. En dan ga je naar Trio Geschat en de Rietjes. Trio Geschat en de Rietjes. Ook een vierde prijs. En laat hem maar aan de zaal zien. Heel goed. Ja. Ik ga even bij de spieken. De derde prijs. En nu wordt het heel spannend. Dan ga je naar de partybeest uit Maasveld. De partybiesten hebben de derde prijs. Laat maar aan de zaal zien. En een groot applaus. De partybiesten. Ja, en nu zijn er nog 2 deelnemers over. En dat betekent dat we een eerste en een tweede prijs hebben. Dus we gaan de eerste prijs bekendmaken. En daarna de tweede prijs. Dus nu wordt het kind hier een roffel verzorgen. Kind je roffelen? De eerste prijs en de winnaars van het KVL 2025. Jij nog en de tweede plaats voor Milana. Nog heeft de eerste prijs gewonnen van het Kinger Vastelovend Liedjesfestival 2024. Ook voor u een certificaat en het prachtige certificaat. En dan
wil ik echt een oprecht applaus van u. Want ook de tweede prijs is ontzettend goed gedaan. Milana. Met haar fantastische dames. Lieve kijkers, dankjewel dat je hier gekeken hebt. Lief publiek, fijn dat je er wordt. En vier gewoon nog een keer naar dit luisteren. Nog laat me zien waarom Sticht het KVL 2025 hebt gewonnen. En ook Sticht is natuurlijk de wisselbeker. Voor goed er nog een feestje van maken. Goed? Dames en heren, geef er een groot applaus. Nog! Lopen vaste lopen, stiert ze nog in de hoek. De deksel begint je trillen, ze ligt wel aan de kook. Het hele jaar blijft ik left koud, maar nog in het slot eraan. De verkleedkist knalt weer open, want het is niet voor Allah. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vaste lovendje. Ik nog 4 dagen schijnen, wil mijn vaste love is mis. Al die mutsen, trillen, pruiken, laat mij geen maar oren zoeken. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Alles wat er in dit kist zit, is gekregen of gekocht. Toch zeker van de kleien, als confetti door de lucht. De kist zit stampjesvol, maar er mist echt nooit genoeg. Kreeg ik verraste lovend, toch goed wel goed gezocht. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vaste lovendje. Ik nog 4 dagen schijnen, wil mijn vaste love is mis. Al die mutsen, trillen, pruiken, laat mij geen maar oren zoeken. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Mijn oren aan mijn passen, vult alles op zijn plek. Wat vind je van die combi? Is dit niet echt te gek? Wat buttons op je jas, niet medailles in mijn nek. Is dit geen voor gezicht? Ik ben nog voor vertrek. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vaste lovendje. Ik nog 4 dagen schijnen, wil mijn vaste love is mis. Al die mutsen, trillen, pruiken, laat mij geen maar oren zoeken. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Waar het vaste leven is, als mijn verkleedkist open is. Alles is te goed, dit is wat het is. Volle gas verroet en we houden op die kist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vaste lovendje. Ik moet